Hoi, leuk je kijkt naar deze video. Vandaag gaan we een video opnemen met Sabine. Sabine is journalist. En paardfotograaf. En vandaag gaan we jullie 10 tips geven om je paard of pony zo mooi mogelijk op de foto te zetten. Zorg wel voor een schoon paard. Zo. Het is verstandig om je paard een dag van tevoren te wassen, zodat hij lekker schoon is op de dag dat je een fotoshoot hebt en geen vieze plek heeft. Was hem niet de dag zelf, want sommige paarden die drogen niet zo snel en een nat paard op de foto, dat is al helemaal niet mooi. Zorg altijd dat je tuig schoon is. Erg schoon weer, Sabine. Kijk, Kim. Ik heb mijn laarzen al gepoetst. Ah. Oh, Tess, stop! Dat doen we even anders. Want als hij zo zit, is het natuurlijk niet zo netjes. Dus, we gaan hem even omdraaien. En als we hem zo omdoen, dan is alles netjes. Oké. En voor de volgende tip, denken we aan de finish in touch. Gaan we kijken of alle riempjes goed vastzitten en schoon zijn. Nog een keertje. Dit is lak. Dus dat kan je met een handdoek nog even een keertje mooi oppoetsen. En dan doen we ook nog even een doekje door zijn neus. Dit kan je natuurlijk ook met babydoekjes doen. En dan ziet hij er nu mooi uit om op de foto te gaan. Denk goed na over de locatie. Dit is bijvoorbeeld niet zo'n hele mooie achtergrond, maar zoals hier. Dit is bijvoorbeeld een betere plek. Hier heb je een mooi wijd uitzicht. Op de camera geeft dat een hele mooie blurry effect op de achtergrond. Dat het een beetje wazig is. En ik vind dat altijd extra mooi. Zorg ook voor matchende outfits, want sommige kleurencombinaties kunnen natuurlijk helemaal niet. En zeker niet op mooie foto's. Vervang je teugels even voor een touwtje, want dat is makkelijker weg te shoppen. En als je echt gaat fotograferen, moet je hem even aan één bittering doen. Zorg ook dat je van tevoren oefent met stilstaan, want wie weet, misschien moet je paard wel niet stilstaan en dan heb je een probleem. Nog een goede tip om te oefenen tijdens het stilstaan is om een stapje van je paard af te doen. Want misschien staat hij wel stil als je er mooi naast staat, maar wil hij niet meer stilstaan als je een stapje ervan af doet. Ja, en nu een stapje ervan af doen. Blijf. Nee, goeie. Hoofd omhoog. Hey, blijf! Goed zo! Ja. Ja. Zorg tijdens de fotoshoot ook voor een hulpje die de aandacht van je paard kan trekken. Bijvoorbeeld met een paardengeluidje. En ik denk dat Tess het hulpje is vandaag voor Kim. Oké. Hij heeft nog een strootje in zijn staart. Daarvoor is het dus ook belangrijk om naar de fotoshoot een extra borstel en een handdoek mee te nemen. Zodat je eventuele strootjes nog een keertje uit de staart kan halen. Schuim van zijn mond af kan vegen of ergens anders van zijn lijf. En zo zorg je dat hij op de foto altijd schoon staat. Blijf ook vooral rustig en luister goed naar de fotograaf. Als je hard gaat lopen springen naast je paard, gaat hij echt niet rustig stilstaan. En als je naar de fotograaf luistert, dan krijg je het beste resultaat. Kim, misschien is het leuk als je je hand op je neus legt. Ja. Probeer je touwtje een beetje te laten vallen, zodat je hem alleen in een spiertje hebt. Ja, zo ja.
Dit is een reflectiescherm en een reflectiescherm gebruiken we om schaduwen weg te werken. Okay. Kijk maar, Tess gezicht wordt in één keer een stuk witter. Maar, zoals je al aan het paard ziet, een reflectiescherm kan je ook gebruiken om een beetje de aandacht te trekken. Kijk, dat is wel leuk. Ja, kijk maar of je hier een beetje kan staan. Doe je hand maar op het gehalte, Kim. En dit waren dan de 10 tips om je paard zo mooi mogelijk, of pony, zo mooi mogelijk op de foto te zetten. Doe ook vooral even Sabine volgen op Instagram. En natuurlijk ook even op ons abonneren. Doe een duimpje omhoog en abonneer op ons kanaal. Als je gelijk bezig bent, klik op belletje. Vind belletje heel fijn. Dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!